Hij noemde het omstandigheden. Dick Ja, is van... Ja, Dat waren mijn omstandigheden. Ik word bekrankt geweest en dan word ik kaal. Ja. Door medicatie. En dan had hij, voordat ik kaal word, had hij zich de kop kaal geschoren. Voor, Solidariteit. ja, je hoeft niet meteen koud te worden. ja, Daar zijn we met z'n tweeën voor. ja. Wat een leven is dat. Ja, hey. Oh. Goed Ja. gekeken wie ik jong. Zo zie je maar. Soms moeten dingen, soms niet. Ja, Nou ja, het is geen kwestie van moeten. Het is een kwestie Nee. van solidariteit. solidariteit, empathie. Ik vind, als je iets meemaakt, dan doe je dat met z'n tweeën en anders niet. Maar dat is zo goed uitgekomen. Mm, Ja? Zie je toch? gelukkig wel, ja. Dat is al lang geleden. 11 jaar, hè, nu. Ja, zoiets, ja. Ja. Is dat dan... Nee, langer. 14 jaar. 14 jaar. Ja. En hoe lang ben je in totaal bezig geweest met dat proces? Meer wie een jaar ongeveer, hè. Ja. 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 Wauw. Ja. En door nooit meer spannend geweest, want dat is iedere keer weer Elk jaar. periodiek nog steeds. Elk jaar. Ja? Ben ik op controle moet, is het spannend. En dat blijf ik. Dat blijft. En wat helpt zo'n controle precies in? Moest ze dan bloed afgeven? Of, Nee, mammografie. Oké. Soms een echo en dan gewoon ik weer. Hè. Met die zagen van we moeten even kijken. Dan denk ik, dat heb ik gezien. Dan gewoon ik weer. Dat is spannende 14 dagen even. Ja. Maar goed, even doorhappen hè. Ja, moest ze dan 14 dagen wachten? Nee, totdat niet ze... 14 dagen wachten, maar van tevoren is het een weekje spanning. Ja, ja. En dan 14 dagen eraan een beetje afbouwen. Hè? Ja. Want het blijft gewoon spannend. Ja. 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 En dan bibbers tegen mij. Ik probeer het niet te doen. Ja, dat is heel simpel. Ik bedoel, als je met z'n tweeën gaat bibberen, het heeft geen nut. Hè? Er Nee. moet altijd eentje de sterke zijn. Ja. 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 Zo doen deze kaal. Vandaar. Ja. Hey, en dan kent je elkaar al zo lang. Mhm. En nou heb ik al meer van dit soort gesprekken gevoerd met echtparen. En soms dan knalt dat er nog gewoon vanaf tussen twee mensen die al heel lang samen zien. Hè? En dat is bij ook. Wat is die verklaring daarvoor? Dat je nog altijd zo goed ziet samen. Nou, zeggen waar het op staat. En Ik gewoon vroeg niet het omheen eerst aan draaien. Goede Lief, want ik dacht ladies first, maar dat maakt niet zo Ja, uit. maar dat maakt niet uit. Maar Oké, ik neem, pak kijk, die moment. Nee, Pak maar- die nee, maar- moment zoals op de nee, maar dat is een kostschool. voorbeeld waarom het goed gaat. Ik probeer altijd te beschermen. Dat is het punt. Oké, Ja, oké, dat is oké. mooi, ja. Ja, woedeurig, ja. Ja. Verlaten ons, dit vind ik belangrijk, verlaten ons als vrijheid. Ik kan, hij kan doen en laten wat hij wil, ik doe en laat wat ik wil, ik gewoon op vakantie. Want de zin had geen met dat dingen zien, hoor ik met mij uit zijn zuster, heel veel. Hè? Ja, best wel. Ja, best Hey, wel. en als ze op vakantie is, wat duist dicht dan? Hetzelfde als altijd? Of, Nee, ik drink een glaasje meer. uh-huh. Moet ik eerlijk zeggen, niet dat ik dat anders niet mag. Maar ik survive wel. Dit is het punt niet. Laat maar lekker gaan. Die is een andere zoon. Ik ga oftewel naar John. Vee onder. John zal het wel weten wat ik nu bedoel. En voor de rest... Zonder namen te noemen, dat is een café? Ja. Zonder namen te noemen is dat het paardenzaal, ja. Sorry. Ja. Ja. Hey, Joost Meens, als ze zit te kijken, want er zit te kijken, dan... ja. Nee, piep. Ja, Ja. oké, sorry. Hey, één ding word ik nog beneden hoor. Vergeef mijn nieuwsgierigheid. Hè? Weet dat. Ja, daar weer ik voor betaald. Volg mij. En ook als ik er niet voor betaald zou weer, word Toch ik weten. even nieuwsgierig. Die 8 vriendinnen waar tegen mij op stap ging. En ik zeg van, die zien allemaal in diezelfde periode zien die gewoon vrede. Hoeveel zien er toen ook daadwerkelijk aan dezelfde blijven hangen en nog allemaal. steeds samen? Nog allemaal. Ik moet wel erbij vertellen, één van ons 8 is overleden ondertussen. Ja, oké. Dat, Ook waar. tijdens het leven. Ja. Maar- Maar de rest allemaal nog bij dezelfde eerste man, vriend. Allemaal van Nou, Mechelen? niet nee, niet De eerste meidjes vriend, dat is wel, niet hè, waar. jongen. Nee, maar de meidjes allemaal van Mechelen. Ja, Ja, ja. Wonen wel niet allemaal meer. 2 wonen toch. Eén woonde Waalwieler en één woonde
Ransdal. En de rest woont wel nog in Mechelen. Ja, maar dat Vult nog met. Ja, dat... Ja. 2 keer per jaar komen we metjes, alleen voor metjes bij je. Dan om de buurt bij je angert. Afgelopen april zijn vrij bij Mechelen. Geweldig. Ja, dat is echt schön. Ik kan me nog een reunie herinneren van de middelbare school. En was geweldig, was enorm druk. En in de kleine uurtjes stond ze nog mee samen. Precies met diezelfde als we ze vroeger ook altijd mee op het schoolplein stonden. Ja. Dat was nog dezelfde klik, Ja. dezelfde humor. En Ja. terwijl ze elkaar al god weet wie lang tientallen jaren niet meer gezien is, bleek die chemie er nog altijd te zien. En Ja. die herkent dat. Verhent dat ook, joh. We zien dus een half jaar niet. En dan voor dat bij je zo'n, dus je voor ons aldag zien. Dat hoeft ook niet veel. Ja, elk gezin, ik heb vrienden hadden en die gezin toch hun ups en downs gehad. En dan werd er over gekald en dan werd er gevraagd. En laat de kal vervullen voor vroeger, want we werden ouder, dat kiezen dan. En dan lien verdoebelen voor wat we allemaal gedaan en uitgevreten. Ja. Oh ja, en dat is wel schön. Dat is allemaal leuk. Chic. Ja. Ja. Hey, ik ben ze investigeren. Gewoon lezen. Spannende verhalen. Ja. Heerlijk. Lezen vind ik heerlijk. En als je samen op vakantie gaat, waar gaat de reis dan naartoe? Ja. Of is dat heel verschillend? Ja. Eigenlijk wel. nooit hetzelfde. Nee, eigenlijk nog Nee. net zelf. Nee. Nee, allemaal nog wat anders. We hebben een tijdje terug zo'n voor Lanzarote, toen naar de Tenerife gewerkt. Ik wil eigenlijk al die eilanden nog eens nog. Dus overal gewerkt. Als je tijd hebt. Als je niet alleen weg bent. Ik ga een heel druk sociaal leven. Oh ja? Ja, best wel. Ja? Ja. Zit ze ook in het verenigingsleven of zo? Niet meer. Nee, meer. Ik ben jarenlang secretaris van Harmony van Mechelen geweest. Daar ben ik mee gestopt, maar ik heb nog heel veel contacten met ex-collega's. Ik ben sinds 2 jaar gepensioneerd. Vriendinnen en dan gewoon stap. Heel veel. Heel veel. Nou ja, Dat die- mag ook, ja, dat ook verdiend. Want Ja. als je 48 jaar in de zorg gezeten hebt, dan, Ja. dan mag je dat wel doen. Ah, dat moet ik net vragen, ja, inderdaad. Van, Ja, 48 jaar een bejaardencentrum. Vroeger was het bejaardencentrum, tegenwoordig is het zorgcentrum. Het is veranderd allemaal. Dan ben je 68, hè? En dan ben je nog keigoed, volgens mij. Mhm. Hè? Denk ze er wel eens over wie het dan, omdat ze 48 jaar zelf in zorgcentra, bejaardentehuizen, Ja. vroeger noemden ze dat, hè, Ja. gewerkt is. Denk ze er wel eens over na, wie dat is als ze er zelf terecht zou komen? Ja. En wat is dan de overheersende gedachte? Zou ze er tegenop? Dat is moeilijk. Wie ik 48 jaar geleden, bijna 50 jaar geleden, daarin begoed worden, de bejaardenzorg, ganz anders is wie tegenwoordig. De wet is tegenwoordig ook niet meer zomaar opgenomen. Hè. Toen hadden ze nog eigenlijk bejaarden die in feite nog geen hadden kunnen zien. Ja. Maar hij moest al bijna in een rolstoel zitten voordat ze opgenomen werd. Het werd helemaal zwaarder. Daarvoor ben ik ook 10 maanden eerder gestopt. Ik denk dat had ik niet meer voel. Het werd helemaal zwaarder. Lichamelijk voor ons. Ja. Ja, voor de zorg. Het is echt... Hoe denk ik daar aan? Hetzelfde ego. Dan hoop ik dat ik nog mobiel ben. Dat ik dan nog ken, dat ik dan opgenomen werd, dat ik nog mobiel en dat ik nog alle activiteiten kan meedoen, want er werd toch veel georganiseerd voor de lui. Dat hoop ik dan. Oké. En misschien nemen ze die tips nog wel ter harte Nou, ik tegen dit tijd. ga gezegd, ik maak het die schwoer. Ik zet hem maar op die bel te doen. Ik ga nog even moeten lopen. En vriendin, dat woont erachter, dat is meer wie 20 jaar jonger wie mij en dat werkt dan nog. En dan zei ik, kom bij dich op de afdeling. En dan had ik, bij het eten had je Gerne Ingendaler, want dronk ik maar morgen maar bij het eten. S'avonds had ik een windje bij de televisie. Ik had me al alles voorbereid. Oké. Dus kunt goed zetten, die zorg voor dich dus. Maar tegenwoordig hebben ze ook plekken waar ze dan gewoon samen. En daar hebben we het ook wel over gehad. Hè? Ja. Ja,
voor hen de Ja, dat kan truffer ik wel gehad. halen. Met de ander, ja, en eigenlijk een oude schoolvriend van mij, van mij gelijk. Met hem, met zijn vrouw en weer en nog wat voor onze leeftijd. Ergens een huis in Mechelen te pakken en dat verbouwen. En dat voor allemaal met ons oudere leeftijd gegund. Dat gebeurt al, hè? Ja, dat gebeurt. Ja, dat weet ik, maar dat over ook goed door. Nou, als het ergens kan, afsluitend, als het ergens kan, dan is het in Mechelen. Want ik heb begrepen dat de jeugd hier het nou voor elkaar gekregen heeft, dat ze op een stuk grond hier ergens zelf huisjes Dat voor wordt starters. doen, Nee. ja. Ja, het CPO, maar Of is dat nog Ja, dat is is, nog- nog, is nog niet gans door de dat kerk. hangt nog in Wiezek. Ja. In Wiezek? Ja, kan ook bezwaar gemaakt worden. Oh, Maar we verhopen het voor de jeugd wel. ja. En ook voor de ouderen. Ook voor de ouderen, want ze willen toch allemaal het verlangen heen blijven. Ja. Moeten de kinderen ook voor Ja. ons zorgen. Ja. Moeten ze ook Als, even wonen. als het even niet gaat, dan moeten we even te bellen. Het initiatief vind ik te gek dat Ja, tuurlijk. jongeren zelf het initiatief nemen Tuurlijk. om zoiets te gaan doen. Ja, mag ik een beetje sturen, daar wordt onze zoon toch ook rechter van.